Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van Spank TV. Met deze maand onder andere... Het uitgaan in Venray. Wij gaan naar Bijenpop. En heeft Danielle gekeken welke stemwijzers er allemaal zijn. Bijenpop 2012. Vorig jaar waren we er ook, maar er zijn een aantal veranderingen. Zoals... De locatie. Hij is veranderd van daar naar daar. Er is entree. Er zijn grotere namen. Het begint pas om 7 uur. En is Bultman afgelast. Zal het een succes worden? We gaan het nu testen. Het is in ieder geval koud. Was je hier vorig jaar ook? Ja. En wat vind je met het verschil met dit jaar? Het voelt wel drukker aan, op de een of andere manier. Ben je hier vorig jaar ook geweest? Nee. Nee, vorig jaar niet. Nee. Kom ik voor de eidenroosjes. Om te dansen. Gewoon voor de gezelligheid. Ja. Niet voor een speciale naam als Fresco of zo? Wat? What? I told you you better. I don't understand, sorry. Fresco. Kom uit Eindhoven. Uit Eindhoven. Ze komen van heinde en verre. Ja, nee, ik kom alleen voor Fresco, niet voor Bijenpop eigenlijk. Ik kom voor jou. Voor mij? Ja. En ik wist niet dat ik hier was. Oh, jammer. En verwacht je veel drukte vanavond? Ja, ze verwachten veel drukte en we hopen dat het ook komt. Ja, wat zijn jullie hier aan het doen? We zijn een beetje aan het chillen. Chillen en filmen. Ik geniet er een beetje van, ja, ik geniet er een beetje van. Oh ja hoor, de drukte mag nog komen, dat wel. Maar de sfeer begint al aan te komen. Ja, mooi man. Hey, hebben jullie zin dadelijk in de ghetto bingo? Want dit is het spektakel van Bijenpop natuurlijk. Nou, je krijgt dadelijk een kaartje en dan wordt dadelijk een bingo spel aan het rollen gezet. Aan de hand van het nummertje wat je gaat krijgen kun je bellenblaas, chocola en natuurlijk een biggetjes-etui. Ja, ik bedoel, dat doe je er ook voor. Oh wauw, amen. Maar eigenlijk gaat het gewoon om DJ Favi, ik zie het in je ogen. Eigenlijk wel. DJ Fafi. Precies. Ja, dit is het. Je hebt net gedraaid of niet? Ja. Hoe was het? Ja, was wel leuk. Heel genoten. Ja. Ga je wel echt lekker friet bakken voor mij of niet? Tuurlijk, speciaal voor jou. Dankjewel. Vorig jaar was er ook overdekt gedeelte en dat was wel gezellig. Dus ik vind overdekt ook wel leuk eigenlijk. Dus vorig jaar was eigenlijk iets beter. Of niet? Ja, misschien wel. Bandjes zijn leuk en er zijn ook nog andere dingen te doen, dus ja, valt me alles mee. Gezellige sfeer al. Ja, ja. Prima, hey, bedankt voor het interview en dan de volgende keer bij ons. 12 september zijn er weer verkiezingen. Waar ga jij op stemmen? Danielle heeft verschillende stemwijzers uitgetest om te kijken welke nou het beste is. Aanstaande woensdag gaat Nederland naar de stembus. Nog niet iedereen weet op welke partij hij of zij wil gaan stemmen. Daarom hebben wij de leukste en de beste stemwijzers voor je op een rijtje gezet. Laten we beginnen. De bekendste en grootste kieswijzers zijn de stemwijzer en de kieskompas. De stemwijzer en de kieskompas testen de politieke voorkeur aan de hand van 30 stellingen. Van de makers van stemwijzer is ook de stemtrekker. Die vergelijkt de standpunten van de kiezer met het feitelijk stemgedrag van de partijen die de afgelopen regeringsperiode in de Tweede Kamer zaten. Speldwijzer claimt speciaal ontwikkeld te zijn in samenwerking met horoscoopmakers, de Bilderberggroep en Europese weigerambtenaren, na een wekenlange retreat in de Drentse sauna. De antwoorden op de 15 stellingen zijn volstrekt onzinnig en vaak erg grappig. Met de stomwijzer kan volgens de makers iedereen die geen 's nachts verstand heeft van de politiek ook met vertrouwen naar de stembus. Na het invullen van alle vragen wordt met behulp van appels en peren vergelijken een stemadvies gegeven. Een nieuwe trend is de thematische kieswijzer. Bijvoorbeeld de cannabis-kieswijzer voor mensen die hun stem niet in rook op willen laten gaan. Jongeren kunnen terecht bij 3FM. Vanaf afgelopen maandag vraagt 3FM aandacht voor politieke issues die echt voor jongeren belangrijk zijn. Nog een kieswijzer. De stemwijzer seksualiteit van de GGD laat zien hoe partijen denken over anticonceptie en homoacceptatie. Ten slotte is er de stembreker voor mensen die niet op één partij willen stemmen, maar hun stem over meerdere partijen willen verdelen.
Al deze deelstemmen worden bij elkaar opgeteld en verdeeld over de personen die meedoen. Die krijgen dan een stemadvies per sms. Hoe is het uitgaansleven in Venray? Marieke, Siree en Sharon gingen een kijkje nemen in het nachtleven in het dorp. Hallo, wij gaan het uitgaansleven in Venray testen. En we laten jou zien waar je het beste uit kunt gaan. We gaan beginnen bij Bubbles, daarna gaan we naar de Royerie. Nou, let's go! Yay! Wat gaan we testen? Drinken! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Duurt lang. Duurt lang. Duurt nog langer. Duurt nog steeds heel lang. Waar ga je? Heen. En hoe vind je het uitgaan hier? Leuk! Ja? Is er ook lekkere drank op? Ja, dat zeker. Ja. En de muziek, en de muziek. Ja, dat is sowieso leuk hè. Ja? En wat vind jij van deze tent? Van de bubbels? Ja, van de bubbels. Nou, ik vind wel dat het... ik vind het wel een relaxe tent, weet je wel. Gewoon op vrijdag of zaterdag vind ik het wel relaxed. Ik denk, ja, we zijn hier altijd met een vriendengroep. Maar de bierprijzen mogen wel omlaag. Nou, wat vinden jullie hier van de bubbels? Ja, super chill. Het is gewoon een mooie tent en ja, je kan er goed stappen. Ja, het sluit alleen iets te vroeg. Dat is wel een aanmerking, maar ja, verder leuk. Ga jij hier vaker in? Altijd, als ik uitkijk. Als ik uitkijk, ga ik hierheen. Ik ben zo blij dat ik in Venray gewoond was. Want als ik hier niet had gewoond was, dan had ik al lang voor een trein gesprongen. Oh, ik vind hier zo schoon, echt hoor. Nou, we zijn dus net uit Bubbles. Het was hartstikke gezellig. Het duurde wel even lang voordat we eindelijk een drankje kregen. Dat was wel minder. De muziek is hartstikke top. Zijn jullie het helemaal met mij eens, toch? Ja, misschien een beetje een mafkees om ons heen, maar voor de rest alles cool man. Op naar de volgende kroeg. We zijn nu aangekomen bij de Royerie. Eens kijken hoe het uitgaansleven hier eraan toe gaat. Let's go! We gaan een drankje bestellen! Oppan Gangnam Style. Zouden wij 3 bier mogen? Ja, zeker. Jullie wel. Vind je het op? Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hoe vind jij het uitgaansleven in Venray? Ja, wel oké. Ik heb het goed in de zin. Ik ga niet zo heel vaak op stap, maar als ik ga dan probeer ik het leuk te maken. Dankjewel. Maar wat vind je van de Royerie? Ja, Royerie vind ik echt wel een leuke plek om op stap te gaan. Ik vind de muziek altijd gevarieerd en leuk. Waarom is de Royerie de place to be? Omdat hier gewoon superleuke muziek wordt gedraaid. Hier is een leeftijdscategorie, die is gewoon heel breed. Van 18 tot en met 40. Mensen zijn heel blij, het is gewoon helemaal top. Hoe is het om in de Royerie te draaien? Nou leuk, zoals je ziet is het helemaal vol. De sfeer is goed, dus ja nee, heel gezellig. Je draait goede muziek, dus ga lekker door zou ik zeggen. Dankjewel. Nou, dit was de Royerie, het was hartstikke top. Muziek, vonden jullie ervan? Ja, top. Ja, dat is leuke muziek, ja, wel eens een krantenbeeld. Kon je eigenlijk eens een keer op dansen. De drank was inderdaad heel snel op dansen. En verder, ja, het was allemaal prima, goede commentaar allemaal. Top, op naar de... Ja, nou, dit was het dan. Wij zijn eigenlijk wel zwaar naar de kloten. Het was echt een topavond. Goede muziek, goede mensen, goede sfeer. Lekker gedanst. Zeker.
Dat sowieso. Wij gaan lekker naar huis. Nee, wacht. Nee. Zwarmen! Ik zeg pizza. Of kebab. Oh, ik zeg Perry. Ik zit bij Perry, bitch. En later. Doei. Bijpop 2012 zit erop en Spang TV zit erop voor deze maand. Tot volgende maand. Doei.